Hey Charling, jongen. Zal ik een stukje kwartel hebben? Dit wat net? Hey. Ja man. Zit je daar wat alleen nog in het hakje? Dit is Charling. En Charling woont in dit kasteel. Alleen nog Charling die woonde hier vroeger met Peroren. Met Geertje en met Minke. Alleen nog op een gegeven moment kwam ik hier een keer op een maandtijd en dat hele spul lag over de kop. En kreeg voort. Hoe koe dat, die ravage? Ja, wij vermoeden dat er dus een volksfest is. Dus Charling gaat heel wat mooi maken. Hij is eenzaam, zullen we zeggen. Hè? Dus ja, we zijn eigenlijk wel op zoek naar een vrouwtje voor hem. Misschien is dat wel in die wat de germ maar die wijze wil. Hey, maar dat je oud worden wil. Ja. Ja, ik hier dus in Heerwest met Charling. En er zijn heel soort reacties op komen. Goedenavond, ik zat voor hier en zag dat Charling zo eenzaam is. Onze Flappy is ook eenzaam. Misschien kunnen ze een keer op date. Charling ziet het een wiefke. We hebben een ouder vrouwtjeskonijn die ook eenzaam is. Misschien is wat voor Charling uit de rapportage. Nou, en daar hebben ze even doorheen geweest door al die mailtjes. En ja, uiteindelijk heb ik er twee van Charling geschikte kaninen uitgevonden. En uiteindelijk ben dat Floor uit Stienjes en Flappy uit de Naadwudden. Nou Charling, dan maken we maar eens even zien, hè? Wat dan ook weer leuke dames van die binnen. Zo, is dat goed? Ja, nou, we gaan onderwijs. Nou Charling, dan maken we direct maar even in Stienjes zien, hè? Even zien dat Floor wat voor u is. Het schijnt wel een leuk vriendje te wezen, dat ik ben benieuwd. Dit is Floor, ja. En Floor had het je net naar het zin in het Lietse hokje. Die wil heel graag wat meer ruimte. Nou Floor, hoe ligt het uit jou om te daten? Hey. Zou ze dat wel willen? Zou ze dat wel willen, denk je ook? Ik denk het wel. Jawel, hè? Ja. Ja, dat verschilt. Sommigen zeggen ze, kaninen kennen het bij elkaar, en anderen zeggen ze, kaninen met gezelschap hebben. Ja, nee, dat is... Nou, ik weet het net. Wij willen ook wel een beetje gezelschap hebben, hè? Ja, wij wel. Ja. Nou, ik denk dat ik inderdaad ik wel. Nou ja, maar we gaan direct maar eens even beginnen. Dat ze een beetje mooi elkaar kennen. Ja, Hey? ja. There's only you in my life. Charling, The only kom eens jong. thing that's right. Ja. Oh, nee Charling. Mag eens even zien wie we hier hebben? Dit is Floor. Mag eens even zien? Dat is leuk. Your every step I make. And I want to share all my love with you. Is het wat? Hey? Is het wat? Kon ze nou maar even praten, hè? Ja, dat zou wel leuk wezen. Ja. Ja. Wat denk je dat Floor zei zo? Nou, wel leuk. Ja, is wel een leuke vent. Gezelschap, ja. Ja, hè? Wel een leuke vent. Ik weet niet dat leert op eerste gezicht is, maar het scheelt net vol. Nee. Nou. Nee. Nou, je moet er maar even zien, hè, Ja. wat de beste keuze is. Jo, Dus over de orenknie. Jo, jij nog even van Charling en van mij. Goed. Zo doen we het. Ja. Dank u wel. Ja, ik bedankt. Dat weer een lekker knietje Charling. Hé, Floor. Dat weer wel mooi niet, hè? En wie is wat leef? Ja, het zorgt net natuurlijk vanzelf. Maar goed, wij zullen eens even zien hoe dat in Ternaat is. Want in Ternaat, daar wen het Flappy. En nou, dat maken we nog eens even zien. Vies ik dit? Oh, spannend. Hé. Dit is Flappy, hè? Dit is Flappy. Waar hebben we Flappy? Oh, hier is Flappy. Nou, hoi. Nou, hoi. Daar Flappy. Waarom doch je hem naar voort? Nou ja, zei Of je zelf. dat een gewetensvraag? Nee. Een knietje. Alleenig is maar alleenig, hè? Hij mist een maatje, denk ik. Rustig.
maar. Kom maar. Goed zo. Tje. Een nieuw vriendensie. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder. Maar dat is de bedoeling dat je met hem al koor, Watsie? Hey. Ja. Nou, Charling, wat zoist? De eerste, dat wie een pittige dame. De tweede, die wie wat rustiger. He? Ik denk, als we station hebben, hoe zou erop reageren, dat we gewoon voor kandidaat nummer 1 gaan met Floor. I'll be there for you, I'm sure. Goeie. Nou, Charling die het even bij de oorknietjes, ik op het oorknietje geweest en hij zei toch dat jouw Floor de leukste was. You'll be the only one. Nou, op naar een beter leven. Hoop je wel. Nou Floor, zeg maar dag. Nou, Floor. Veel plezier in Idaat. Nou Floor, Charling, daar gaan we dan jongens. Op naar Idaat. Naar je huis. Je doet wel heel voorzichtig, hè? Ja, ik haal in je val net juster. Je dat een die niet in? Nou, voelt aan, maar je kreeg er net weg, hè? Jongens, ik had het hondenkleed eronder, maar dat hier eronder wij dat. Ik ben al aardig altijd nooit verrooien. Nou ja, ja, dat weer na je krieband van nooit doen. Dus toen dacht je, Nou ja, toen ben ik mijn hart begaan en ja, mijn lesje wat daar doe ik zelf. ja, Met kennissen wij, bij vrienden, familie. Uit België, uit Tsjechië. Dat is van een tante van mij geweest, die is overleden. Nou, deze komt bij ons Heidwij. Nou, en deze die had ik dan van de squallen, waar de squal op zitten had. Nou, deze is van een vriendin, een hele goede kennis van mij. Nou, dan denk je er zo'n belang als je erin doet. Ja. wat kost je die bal nou? Ja, 20, 30 euro. 40. Ze worden telkens duurder, dus daarom boek ik een paar van die goedkoper of verkeerpje. En dan duurder wegkeerpje. Dus je hingt het voor honderden euro's in die crisis bij hem. Nou ja, als optellen wordt, denk ik. Maar de kraan, die ben ik nou duur, hè. Dus ja. Vind je het dan het ding om ze op te hingen? Ja, dat is wel zo. Ik doe het zelf altijd. Mijn zoontje vreeg al, maar ik kan hem helpen, maar dat mij net nee. Dus het is wel precies werk. Ik ben er hele prot oren zet ik erin. Om te versieren. En ik vroeg ik heel vaak. Ja, wordt de BM dadelijk al weer verhoren? Nou, dat net, nooit wel goed vind ik. En dan stel je daar soms nee, dat maakt weer roos en hier, nee, dat maakt weer roos. Daar ben ik wel heel zinnig in. Dus, We zien je thuis dan het helemaal gek van jou? Cor? Ja, best wel. Ja? Die hing het altijd, dus die zit altijd in de been.